Antjen! Doet maar! Een boeien. Hallo. Hallo. Maar wil wat vragen? Wat zeg je? Mogen we u wat vragen? Ja? Wat bent u vandaag aan het doen? Ja, ik schoonmaken, ja? Schoonmaken? Ja, omdat ik ook planten. Aziatisch planten. U houdt wel van de planten? Ja, ik hou van met de planten. Wat vindt u nou zo mooi aan de planten? Ja, ik met die peper, met die kangkong, Aziatische die dingen. Ja, dit is paksoi. Paksoi. Ja, lekker voor de suikerziekte, een beetje beter, hè? Waarom voor de suikerziekte dan? Ja, zo mensen veel, ja, nu hier, ja, krijgen suikerziekte. En daarvoor is paksoi juist heel goed. Ja, goed, die dingen paksoi, een beetje beter. Ik kom uit Indonesië. Maakt u daar Aubergine, ander aubergine, lange aubergine, ja? een lange aubergine? Ja, zo. Daar hebben ze gewoon, daar groeien ze gewoon langer. Ja, ja, is lekker, hè? Ja, ook gezond, ja. Die is voor de hart, hè? Die aubergine, ja. Maar u heeft er ook wel verstand van, als ik het zo even hoor. Ja, ik weet je. U weet er veel vanaf. Ja, die knoflook ook voor de bloed, hè? De bloeddruk. Ja, bloeddruk, ja. En wat bracht u naar Nederland? Ja, ik trouwen met Nederlandse man, Mono is overleden. 2021. Oktober 29, oktober overleden. Krijgen kanker, hè. 2 kanker, longkanker met die darm. Alleen 2 maanden en een half. Snel. Heftig. Heftig, ja. Hoe maakt u het verder? Ja, blij zo, ja. Ook niet stress. Snap je? Dat is ook planten goed voor de oog, voor de allemaal ook zo. Dus u probeert zoveel mogelijk van de natuur te genieten en van de planten te leven? Ja. Ik heb natuurlijk, hè. Ja, Antjen! Doet maar!